Wauw. Je hebt zulke mooie ogen. Oh, en je hebt zulk mooi haar. Oeh. En je hebt zo'n lekker kontje. Wauw. Ik ben verliefd. Hallo allemaal, dat used to be. Ja, misschien een beetje een creepy intro. Of een beetje raar. Maar goed, ik hou van een beetje aparte intro's, zoals jullie weten. Want ik wilde jullie graag wat voorbeelden laten zien van de woordjes van vandaag waar we naar gaan kijken. Namelijk zulk en zulke en zoon. Dus even over dit woordje. Zoon. Eigenlijk is dit zo een. Maar dat zeggen we niet. We zeggen niet zo een. We korten het af naar zoon. En je spreekt het dus uit hetzelfde als het woordje zoon. Net als het kind van de moeder, een jongetje, een zoon. Ja. Maar het betekent dus wel iets anders. Maar goed, dat even over de uitspraak. En deze les van vandaag, deze video, hoort bij de Dutch for Higher Intermediate cursus. Namelijk bij les 10. En die les gaat over onbepaalde aanwijzende voornaamwoorden, indefiniete demonstratieven. Ja, er staan in deze les nog andere woorden. Daar ga ik ook nog video's over maken. Maar zulk, zulke en zoon kunnen gebruikt worden als voornaamwoorden, aanwijzende voornaamwoorden, onbepaald. Ik ga straks daar meer over uitleggen. Maar eigenlijk ook als woorden ter versterking als je je mening geeft. En dit waren voorbeelden uit de intro. Maar goed, ik ga van allebei die twee functies voorbeelden geven en het uitleggen hoe het werkt. Want wanneer gebruik je zulk of zulke en wanneer zoon? Nou, eerst even weer over wat een aanwijzen, ja, voornaamwoord is. De 4 bekendste in het Nederlands zijn 4 bepaalde, definiete voornaamwoorden. Namelijk die, deze, dit en dat. Zo kan je zeggen, dit is een bril. Deze bril is nieuw. En dat is ook een bril. Die bril is oud. Nou, wanneer je dit, deze, die of dat gebruikt, dat kun je bekijken in deze video. In elk geval kun je dus met een aanwijzend voornaamwoord naar iets wijzen, iets aanwijzen, iets demonstreren. Daarom heet het ook wel demonstratieven. En zulk, zulke en zoon kun je ook gebruiken als aanwijzende voornaamwoorden, maar dan onbepaald. En dan betekenen ze zoiets als zoals deze of zoals dit. Je gebruikt het vaak als je dingen vergelijkt. Bijvoorbeeld, dit is een bril en ik heb ook zo'n bril. Een bril zoals deze. Ja, dit is een bril. Ik heb ook zo'n bril. Dus je vergelijkt het en je wijst het aan met zo'n bril. Of als je 2 brillen hebt, dit zijn 2 brillen. En ik heb ook zulke brillen. Ja, brillen zoals deze. Ik heb zulke brillen. Straks gaan we naar meer voorbeelden kijken wanneer je ook zo'n of zulk of zulke gebruikt. Maar in elk geval zie je dus hoe ze als onbepaalde aanwijzende voornaamwoorden gebruikt kunnen worden. En dan dus zoals deze betekenen. Of je kan ze dus als versterking gebruiken, zoals in de intro. Wauw, je hebt zulk mooi haar. Dan zegt dit iets meer over mooi. Zulk mooi haar. Such beautiful hair. Of je hebt zulke mooie ogen. Such beautiful eyes. Of je hebt zo'n lekker kontje. Dan zegt het iets over lekker. Ja, dus dit zijn 2 verschillende soorten functies. Maar wanneer je zulk, zulke of zo'n gebruikt,
Dat is hetzelfde voor allebei de functies. Dus daar gaan we nu naar kijken. Allereerst zo'n is dus zo'n. En dit gebruik je alleen voor enkelvoud. Zoals we net ook zeiden, je hebt zo'n lekker kontje. Want het is 1 kontje. Of ik heb ook zo'n bril. Want het is 1 bril. Zulke gebruiken we voor het meervoud. Zoals ik ook al zei, je hebt zulke mooie ogen. Het zijn 2 ogen, dus meervoud. Je hebt zulke mooie ogen. En ik heb ook zulke brillen. Meervoud, 2 brillen. Ik heb ook zulke brillen. Zo'n bril, 1 bril. Zulke brillen. Daarnaast gebruiken we zulke ook voor ontelbare de-woorden. En zulk gebruiken we voor ontelbare het-woorden. Oké, even. Wat bedoel ik precies met ontelbare de-woorden en ontelbare het-woorden? Nou, de meeste zelfstandige naamwoorden die verwijzen naar dingen of dieren of mensen of zo, die kun je vaak tellen. Dus je kan er een getal voor zetten en tellen en dan is het telbaar. Ja, dan kun je er dus ook enkelvoud of meervoud van maken. Dus 1 oog, 2 ogen, 1 bril, 2 brillen, zoals we net zagen. Ontelbare dingen, daar kan je geen getal voor zetten. Geen 1, geen 10, geen een, geen. Je kunt het dus niet uitdrukken in een getal, maar wel in een hoeveelheid. Nou, een voorbeeld van ontelbare de-woorden zijn de suiker, de thee, de koffie. Je kan niet zeggen 1 suiker of 10 suiker, 1 koffie, 10 koffie, een thee, 10 thee. Nee, je kan wel zeggen veel thee, weinig thee, veel koffie, weinig koffie, dat wel. Of je kan er een kopje voor zetten. Ik heb 1 kopje koffie. Maar het woord zelf kan je niet tellen. En je kan het dus niet in het meervoud zetten. Je hebt ook het-woorden ontelbaar, zoals dus het haar. Of bijvoorbeeld het eten. Of het geld. Of het weer. Het water. Dit is dus ontelbaar. Je kan er geen meervoud van maken. En je kan er ook geen een voor zetten. Dus je zou nooit zo'n voor dit soort woorden kunnen zetten. Want zo'n is zo'n. Dus voor ontelbare woorden zet je altijd zulk of zulke. En dan hangt het af van, is het een het-woord? Dan krijg je zulk. Is het een de-woord? Krijg je zulke. Daarom zei ik met haar, het is het haar. Oh, je hebt zulk mooi haar. En we gaan straks naar wat andere voorbeelden kijken. Of een de-woord. Dit is zulke lekkere koffie. Of dit is zulke vieze thee. Nou, dat is dus wanneer je welke vorm gebruikt. Dan nu nog even een keer kijken naar het verschil tussen wanneer het dus als aanwijzend voornaamwoord wordt gebruikt en wanneer als versterking. En dan is het eigenlijk een bijwoord. Nou, als je het als aanwijzend voornaamwoord gebruikt, kun je het niet weglaten in de zin. Dus, zoals net, dit is een oude bril. Ik heb ook zo'n bril. Hier kun je zo'n niet weglaten. Je kan niet zeggen, ik heb ook bril. Nee, je hebt zo'n nodig om te identificeren, om aan te wijzen dat het over zo'n bril gaat. Een bril als deze. Of dat het over zulke brillen gaat. Ik heb ook zulke brillen. Brillen zoals deze. Of bijvoorbeeld, die vrouw heeft heel lang haar. Ik wil ook zulk haar. Ja, dit is aanwijzend. Ik wil ook haar zoals dat. Zoals dat haar. Dus hier kun je het niet weglaten. Dit zijn aanwijzende voornaamwoorden. Maar als je dus zulke, zulke of zo'n gebruikt ter versterking van een bijvoeglijk naamwoord, dus als het zelf een bijwoord is,
dan kun je ze wel weglaten uit de zin. Dus je hebt zo'n lekker kontje, kun je ook zeggen, je hebt een lekker kontje. En dan is de zin nog steeds goed, alleen iets minder sterk. Of je hebt zulk mooi haar. Ja, of bijvoorbeeld dit is zulk lekker eten. Of het is zulk mooi weer. Of in Costa Rica wonen zulke lieve mensen. Ja, hier zie je allerlei voorbeelden met zo'n, zulke en zulk ter versterking. En dan kunnen ze weggelaten worden uit deze zinnen. Dan zijn ze gewoon iets minder sterk. Oké, dus 2 functies van deze woorden. Ik hoop dat het een beetje duidelijker is wanneer je in elk geval zo'n, zulk of zulke gebruikt. En als je daar meer mee wilt oefenen of sowieso meer met andere woorden en meer Nederlands op B1-niveau wilt leren met mij, check dan de link in de beschrijving naar de Dutch for Higher Intermediates cursus. Deze video die hoorde dus bij les 10. En natuurlijk om jezelf nu te testen, om te kijken of je het nu begrijpt, een beetje huiswerk voor hier. Ik heb 1 zin met 2 lege plekken en jullie mogen het juiste woord op de juiste plekken zetten. Dus, wat is de zin? Dit was streepje informatieve les met streepje goede voorbeelden. Ja, dus wat moet je hier invullen? Super bedankt weer allemaal voor het kijken. Ik hoop dat jullie dus weer wat hebben geleerd met mij. Als dat zo is en je bent nog niet geabonneerd en je wilt nog meer Nederlands leren met mij met zulke fantastische, goede video's. Abonneer je dan nu op dit kanaal. En ik wens jullie allemaal zo'n fantastische, mooie dag vandaag. Heel veel liefs, heel veel kussen. Doei, tot snel. Dag.